Mercedes aan en ze gegeven op de kamp die fijne man. Kreeg honger, riek verder mee zijn marm voor een lekker warme hap van Sietse flap. Zijn moentje bergen dan al lang net gek. Smaak hem niet zuiver naar buiten, had de mek van me helemaal vol. Van 4,80 en ik denk bij mezelf, dit is bloed de rijk. Schitterend praten, je leven achter, door hier heen. Dat maakt een schitterend praten, je leven achter. Moederij.